rare kwast. Wat is het motto voor deze vastenavond? Ja, nou ja, weet je, dan moest het zo zien. Beter strak in de lak en de hoegestige glans. Ja, dan komt er wel een carnaval met door, ja. En moest een andere rare kwast ook nog metnemen? Rare kwast. Het is volgens mij gebaseerd op persoonlijkheid. Oh, ik word even afgeplakt. Maar dan moest altijd goed zoren. Dat is wel het tip van de dag. Voor vasteland. Vuurstreek is ook hartstikke belangrijk, hè. En monodekken, duodekken, alles. Triodekken, ken allemaal. Ja, joh.